Dag Raf, wat verwacht je? Je zit hier op de Mr. Travestieavond. Wat verwacht je deze avond? Ik verwacht een avond met heel veel spektakel, heel veel mooie acts, heel veel pluimen. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Oké, super, bedankt. Succes. Fijne avond nog, hè. Hallo, wat verwacht je deze avond van de show? Ik hoop eigenlijk van gewoon een fantastische show te kunnen zien en dat de kandidaat zich wil amuseren en dat wij een keer goed kunnen lachen. Ja. Heb je dat al eens gedaan, zo'n Miss Travesty show? Ik ben vorig jaar ook komen kijken en dan heb ik mij zeker goed geamuseerd en het was dan toen echt een prachtige show. Oké, super. Amuseren we. Dank je wel. Oh, sorry. Hallo, wat verwacht je, Jamie, van de avond vandaag? Ik verwacht een heel spetterende show en ik hoop vooral dat de meisjes laten zien dat drag eigenlijk meer is dan gewoon een pruik aan doen en vrouwenkleren. Wat is het meer dan? Och, hoe moet je dat omschrijven? Ik denk dat je als je zelf geen travesti bent, dat je dat moeilijk kunt omschrijven, hè, wat dat juist allemaal inhoudt. Ja, ja, ja. Maar ik wens alle meisjes wel heel veel succes toe. Oké, super. Nog fijne avond, hè. Hallo. Wat verwacht je deze avond? Ik denk dat het een spektakel gaat worden. Ja, ja. Ja, ja. Hoe is het nu toe meegevallen met Mr. Gay's verkiezing? Heel plezant. Ja? Ja. Toffe bende. Heel toffe bende. Wat staat er op programma? Vanavond Mr. Travesti. Ja, en morgen? Morgen is er een fotoshoot. Oké, super. Amuseer je. Dank je. Oké, goedenavond. Wat verwacht je deze avond van de Mr. Travesti show hier? Een spectaculaire show zoals elk jaar. Ja, ja. Ben je dan andere jaren ook al geweest? Ja. Ik denk dat ik ongeveer de elfde editie, dat ik van in 2007 kom ik elk jaar. Is dat nu voor Mr. Gay of voor de gays, want je bent gay, is dat nu voor de gays eigenlijk een traditie of moet die hier aanwezig zijn? Sowieso, dergelijk evenement lokt gewoon heel veel gay people, zal ik maar zeggen. En het is gewoon weer een leuke festiviteit, of hoe moet ik het zeggen, dat de LGBT-gemeenschap ondersteunt om op een... manier naar buiten te komen waarin dat wij ons kunnen uitdrukken. Okay, super, amusering, hè? Dank je wel. Bedankt. Hallo, wat verwacht je vanavond van de show? Goh, veel. Echt heel veel. Ik ben heel benieuwd naar wat ze allemaal gaan doen en welke performance dat ze gaan brengen. Dus, naar wat kijk je als je zo naar een show gaat en als je dan die missen moet beoordelen? Naar wat kijk je dan? Wat geeft voor jou de doorslag? Ik kijk vooral naar hoe dat ze zich gedragen op het podium. En als ze bijvoorbeeld een nummer moeten lippen, kijk ik ook dat het wel perfect overeenkomt. Oké, super. Prettige avond nog, hè. Hallo. Hallo. Goedenavond. Wat vraagt je vanavond van de show? Als het een heel spannende show gaat zijn vanavond en elke kandidaat is het waard om te winnen. Ja, ja. Wat heb je tot nu toe, de Mr. Gay verkiezing, wat heb je tot nu toe al meegemaakt in het verloop van de... Als de pers komt vragen voor interviews te doen en ik ben al bezig met mijn campagne op te starten. Jij was ook... Met wat ben je bezig, sorry? Met mijn campagne op te starten. Ah ja, super. Ja. Wat was jouw campagne weer? Zinloos geweld binnen de holobi intransgenders bespreekbaar te maken. Je bent ook coiffeur, hè? Ja, dat klopt. Ja. Zeg, ga je hier nu speciaal letten op de kapsels van de dames? Natuurlijk. Ja, ja, ja. Wat vind je er nu van? Want ik denk dat veel dames ook... pruiken op hebben, hè? Ja. Vind je dat goed of niet goed, of wat vind je daarvan? Ja, het is altijd tof, hè. Je kunt altijd een andere pruik opzetten. Ja. Ja. Oké, okay, super, amuseer je nog. Merci. Hè. Goedenavond, wat verwacht je vanavond? Ik verwacht een leuke show, heel veel entertainment. En ik hoop vooral dat de vrouwen plezier hebben, ook al ondanks de stress, want het is uiteindelijk toch een unieke ervaring. Weet je wie hier in de jury zit? Eigenlijk nog geen idee. Nee, oké, geen probleem, een andere vraag. Ik weet het ook niet. Dus waarom? Jij wist het misschien. Wat is jouw thema bij de Mr. Gay-verkiezing? Mijn thema is mishandeling als outingremmer. Ik ben vroeger mishandeld geweest en ik zou dat graag meer bespreekbaar willen maken en naar buiten willen brengen om toch een steun te zijn en een luisterend oor voor de mensen die daar ook mee te maken hebben. Is dat ook iets dat je hier kan brengen, denk je? Wow, ik denk dat er in de zaal zeker ook wel mensen zullen zitten die dat daar ook wel mee te maken zullen hebben gehad. Dus waarschijnlijk wel. Oké, okay, super. Succes nog deze avond en amuseer je. Dank je.